De laatste jaren zijn er heel wat nieuwe therapieën bijgekomen in de oncologie, de zogenaamde targeted therapieën. Dat zijn doelgerichte therapieën die meestal in pilvorm genomen worden en die heel specifieke bijwerkingen hebben. Nu, ons team, tezamen met dokter Mebus, vond dat die mensen toch wel een nauwere opvolging nodig hadden. Aangezien deze medicatie thuis dient ingenomen te worden, ligt er toch wel een grote verantwoordelijkheid bij de patiënt zelf ook. Vroeger zagen we de mensen op de dagzaal. Zij lagen daar tussen andere patiënten. We vonden eigenlijk dat daar heel weinig privacy was. Daarom zijn we nu gestart met ons oncologisch verpleegkundig spreekuur. We zien de mensen meestal 2 dagen na het doktersconsult. Op deze manier geeft ons dat de tijd om het consult zorgvuldig voor te bereiden. De medicatie staat klaar, we geven uitgebreide uitleg. En ook de patiënt heeft tijd gehad om alle informatie eventjes te laten bezinken en eventueel ook vragen voor te bereiden. Je bent met zoveel andere zaken in je hoofd. Je bent ten eerste geconfronteerd met zeer slecht nieuws. Maar dat moet je eerst allemaal verwerken. Dus ergens gaat er toch een deel van de informatie langs je door. En dat moet je allemaal eerst een plaats geven. Binnen de werking werken we samen met een aantal andere mensen van het team. We werken niet alleen, omdat we ook gemerkt hebben dat voor heel specifieke vragen het belangrijk is om patiënten, als ze dat zien zitten, door te verwijzen naar bijvoorbeeld een psychologe, naar een oncodiëtiste als ze vragen hebben rond voedingsproblemen, of naar iemand van de sociale dienst als er bijvoorbeeld thuiszorg moet ingeschakeld worden. Ik weet niet of je O2 Plus, daar heb ik u denk ik toen ook een foldertje van gegeven van de wellnessruimte hier. Ah ja, oh, dat noemt zo. Ja, ah, ja daar ben ik één keer geweest. Centrum voor aanvullende oncologische ondersteuning. Ja, oké. Inderdaad. Wij als psychologen van het JASA ziekenhuis hebben een hele goede samenwerking uitgebouwd met de oncocoaches. Zij zijn uiteraard de vertrouwenspersoon van de patiënt gedurende het hele ziekteproces. En zij zullen ons inschakelen als psychologen waar dat nodig is en wij hen weer als het nodig moest zijn. Wij doen zeker ook beroep op de mensen van de apotheek. Zij zorgen voor ons dat de medicatie klaar staat. Maar wat zeker zo belangrijk is, zij gaan voor ons ook nagaan of eventuele bestaande medicatie die patiënten nemen of die interactie kan geven met de nieuwe medicatie. Wij kijken of er eventueel problemen optreden met deze combinatie van geneesmiddelen. Stel dat er problemen optreden, dan koppelen wij een farmaceutisch advies terug. Daar moet goed 12 uur tussen zitten. Dus. En dat wordt dan samen met de oncoloog besproken. En eventueel wordt de therapie bijgestuurd. Het feit dat het oncoteam snel bereikbaar is, is toch wel een grote geruststelling. Vanuit contact met het oncoteam kan je zeker van zijn dat zij de nodige stappen zetten naar bijvoorbeeld de oncologen. We zijn heel blij met de prijs Gert Noël, beheerd door de Koning Boudewijn Stichting. Het was een hele fijne erkenning en het heeft ons ook echt wel een stimulans gegeven om het spreekuur verder uit te bouwen. Naar de toekomst toe willen we ook werk maken van een Center of Excellence, waarmee dat we eigenlijk andere ziekenhuizen die met een gelijkaardig project willen opstarten, de kans willen geven om bij ons een dag komen mee te volgen, om te kijken of ze hier dingen kunnen leren die ze kunnen meenemen naar het eigen ziekenhuis toe.